Het COC Limburg, de Vereniging voor Homoseksuelen, Lesbiennes en Biseksuelen, bestaat dit jaar 35 jaar. Daarom organiseert de vereniging op 10 november een grote reunie voor alle oud-leden, oud-vrijwilligers, maar ook vrienden van het COC. Ja. Aan tafel Wilfred van Delle, woordvoerder van het COC Limburg. Meneer van Delle, 1972 is het COC opgericht. Cultureel ontmoetingscentrum werd het genoemd, zoals het nu nog wordt genoemd. Waarom werd die vereniging toen dat tijd opgericht? Nou, ik ga meteen even er tegenin, zou ik bijna zeggen. Want het is niet zo dat het echt toen in 1972 werd opgericht. Er ging namelijk nog wel wat aan vooraf. Je had de Maastrichtse werkgroep homoseksualiteit. En daar waren een aantal mensen al bezig met homoseksualiteit in Maastricht en omgeving. En dat is uiteindelijk overgegaan in COC Limburg. Ja. Ja. Daar was behoefte aan om een vereniging op te richten, waar mensen zich konden ontmoeten? Ja, nou ja, zeker in die tijd natuurlijk was het veel meer taboe en moest het allemaal in afgesloten ruimtes en traden mensen niet zo heel erg naar buiten toe. En toen was er een groep van mensen waarvan een aantal nu zelfs nog steeds na 35 jaar voor het COC werken, die toen het COC hebben opgericht. Ja. Ja, het speelde toen heel erg, nu niet meer dan zou je zeggen, of na 35 jaar? Nou ja, als je de media volgt, dan zou je bijna zeggen we gaan weer terug naar 1972 en mensen moeten weer terug de kast in. Kijk, er zijn wel een heleboel dingen veranderd natuurlijk. In 1972 hadden we niet de openstelling van het burgerlijk huwelijk voor homoseksuelen. Dat hadden we niet. Nee. Een aantal andere rechten waren ook niet geregeld. Adoptie, dat soort zaken. Meemoeders, dat wordt nu ook geregeld. Lesbische moeders die samen een kind hebben, de rechten daarvoor. Dat was toen nog niet. Is er nu wel. Maar je zou ook kunnen zeggen, misschien is de wetgeving er wel, maar we hebben nog niet de harten van de mensen. Nee, want op de website staat te lezen, wat doen we? Daar staat daar onder dat kopje, jullie proberen de vooroordelen weg te nemen tegen homoseksuele lesbiennes. Het klinkt alsof het nog niet gelukt is, we proberen dat, maar na 35 jaar nog steeds niet gelukt dan? Nee, je haalt natuurlijk nooit 100% de vooroordelen weg. Ik denk dat het wel bij heel veel mensen wel lukt en dat zie je ook letterlijk. Als je naar zo'n voorlichtingsles gaat op een middelbare school en je vraagt na afloop, God, heb je er iets aan gehad? En dan zeggen mensen, ja, het gaat nu toch wel heel anders leven bij me. Het was zo afstandelijk. Ik kende geen homoseksuelen of misschien heel ver in de familie. Ja. En leerlingen gaan er dan over praten en ineens hebben ze iemand voor de klas staan die gewoon uitlegt wat het inhoudt. Ja. En dan krijgen ze toch een ander beeld. Dat gebeurt. Ja. Dus in die zin werkt het wel, maar je blijft natuurlijk altijd mensen houden die vooroordelen houden over homoseksuelen. Ja, is dat niet vermoeiend om dan, jullie gaan voorlichting geven op scholen, bij verenigingen, om dat constant maar weer te moeten verdedigen, zeg maar? Ja, of het vermoeiend is. Kijk, het is natuurlijk vooral vermoeiend op het moment dat er iets gebeurt, waardoor je denkt, ja, we gaan weer terug naar af. Dingen worden weer teruggedraaid. Het leek inderdaad met de ChristenUnie, het kabinet, dat misschien het homohuwelijk ineens weer, of het burgerlijk huwelijk voor homoseksuelen ineens weer ter discussie ging worden gesteld. Ja. Dat is gelukkig niet gebeurd. En daar word je wel een beetje moe van. Ook de incidenten die nu plaatsvinden, dat homo's weer wat vaker in elkaar geslagen worden. Ja. Daar word je wel moe van, dat je denkt, ja, je hebt iets opgebouwd en nu lijkt het alsof je weer terug moet. Maar tegelijkertijd denk ik, aan de andere kant is ook zoveel wel bereikt. Dus laten we daar ook vooral naar kijken. Ja. En doorgaan. Ja, jullie gaan dus naar die scholen om voorlichting te geven. Wat voor scholen zijn of welke doelgroep spreken jullie dan aan? Welke leeftijdsklasse? Nou, het zijn vooral middelbare scholen waar we naartoe gaan. Dat is dan overdag. En 's avonds gaan we ook heel vaak naar zij-actiefgroepen. Dat zijn zeg maar de vrouwenbonden, zoals ze vroeger genoemd werden. En die vragen ook of we langskomen. Dus dan hebben we ineens een hele andere doelgroep. Dan zijn het vaak de wat oudere vrouwen. Maar ook wel jongeren. Ja, het is vrij modern geworden. En die scholen, vragen die er ook om of nodigen jullie zelf uit om op zo'n school voorlichting te gaan geven? Nou, we benaderen scholen zelf, dat de mogelijkheid er is om het te doen. Maar we hebben nu ook standaard een aantal scholen die het zeg maar in het lespakket hebben opgenomen. En die met ons gewoon jaarlijks contact zoeken om te zeggen, kunnen jullie dan en dan voor de klas komen staan? Ja. Dan wil die school dat, maar wilden die leerlingen dat wel? Zitten die erop te wachten? Ja, de meeste wel, want het is ook vaak onderdeel van een heel programma over seksualiteit. En de GGD komt langs om te praten over safe sex, dus het is onderdeel van een programma. En sommige leerlingen vinden het heel erg boeiend, die hebben ook allerlei vragen, die willen ook van alles weten. Dat zeggen we ook altijd aan het begin van zo'n voorlichting, je mag alles vragen, nu heb je de kans. En dan komen er inderdaad vragen los. Je hebt ook leerlingen die willen het inderdaad niet, die maken heel veel stampij en die zeggen ik wil daar niks over horen. Maar die moeten dan toch zo'n les volgen. En we hebben dat letterlijk ook gehad, dat zo'n leerling na afloop dan zei, ja, waar heb ik me eigenlijk druk over gemaakt? Dit was een beetje overdreven. Dat gebeurt wel, maar dan zie je weer dat zo'n les een heel mooi effect heeft achteraf.
Het COC Limburg organiseert heel veel activiteiten voor de doelgroep, dus de homoseksuelen, lesbiennes en biseksuelen. Waarom is dat? Een aparte activiteiten organiseren voor die doelgroep, waarom niet tussen de rest van de bevolking in? Hoe bedoel je dat? Dat er speciale activiteiten worden georganiseerd, dus speciaal voor homo's of lesbiennes. Waarom wordt dat zo verpakt, zeg maar? Waarom niet lekker gewoon samen naar het evenement met alle andere mensen? Waarom stoppen jullie zelf een beetje in een hoekje dan, wat dat betreft? Ja, ik denk dat in die zin misschien het COC in een beetje in een overgangsfase zit. Kijk, vorig jaar was het dat we op Winterland hebben we ook iets georganiseerd. En toen samen met de organisatie van Winterpride, en als COC hebben we dat gedaan ook. En toen zijn we wel heel erg gaan aansluiten bij activiteiten die er al waren. En dan krijg je echt een mix. Maar je moet natuurlijk ook begrijpen dat vanaf 1972, je moet ergens beginnen, dus je organiseert aparte activiteiten. En je kunt ook niet zeggen dat het niet open is voor anderen. We organiseren ook 2 keer per jaar de Pink Party. Nou, daar komen heel veel hetero's op af, omdat ze het een heel leuk feest vinden. Dat is ook open voor hun, maar je zegt natuurlijk wel door die activiteit speciaal voor homo's en lesbo's te organiseren, en ook transgender trouwens. Als je hier komt als heteroseksueel, dan moet je wel accepteren waar het feest voor is. Dus ga nou niet moeilijk doen als twee mannen elkaar zoenen. En dat is gewoon nog nodig. En tuurlijk, in een ideale situatie, ideale wereld, zou het COC niet nodig zijn, zou het ons café niet nodig zijn. Maar het is nog steeds wel nodig. Omdat je ook ziet dat als je als man naar een man kijkt en je maakt hem een compliment, dan kun je al in elkaar geslagen worden. Terwijl ik denk, je krijgt een compliment. Het wordt niet gepikt, dus je moet toch een soort veilig nest creëren, denk ik. En naar buiten treden. En dat moet je doen door, denk ik, op zo'n manier activiteiten te organiseren. Ja. We hebben een keer een roze zaterdag gehad in Maastricht, volgens mij. 1 of 2 keer? 2 keer, 93 en 2000. Ja. Zou dat nu ook nog weer kunnen? Of vinden jullie dat te zeer homo's kijken, laat ik het zo zeggen, die door de grote staden vaak aparte kleding langs het publiek trekken? Ik denk dat het zeker nog wel zou kunnen. En een van de redenen is denk ik ik zal een mooi voorbeeld geven. Ik heb een keer van een vrouw gehoord, dat was de zus van een van onze vrijwilligers. En die liep op de roze zaterdag rond en ineens zei ze, ik weet nou ineens wat het is om een minderheid te zijn. Want ik ben heteroseksueel, ik ben hier met mijn man, ik sta gezellig te kijken op de markt naar Imca Marina, die er toen was. En toen zei ze, ik zie zoveel homoseksuelen om me heen. Ik weet ineens wat jullie iedere dag voelen. Toen dacht ik, dat is al genoeg reden om zo'n roze zaterdag te organiseren. Je maakt het zichtbaar, je doet het ook al een beetje op een leuke manier. Ook met manifestatie, infomarkt. Het is nog steeds nodig. Je zei net al, homo's helaas vaak in het nieuws de laatste tijd, vooral in Amsterdam een paar aanvallen geweest. Hoe speelt dat in Maastricht? Speelt dat ook in Maastricht of horen we daar gewoon niet zo heel veel van? Nou ja, sowieso in Limburg hebben we natuurlijk een aantal zaken gehad waarbij homo's in elkaar geslagen zijn. Heel veel zaken, daar ben ik van overtuigd dat we dat niet van afweten, omdat mensen dat niet melden. Mensen willen graag anoniem blijven. Maar ondanks heeft een van onze eigen vrijwilligers het wel gehad dat hij bij een restaurantje mot heeft gehad. En dat was zelfs slaan tot bloedens toe. En die heeft daar ook melding van gemaakt bij de politie. Want dat willen jullie, hè? Vooral aanmelden? Ja, vooral melden, ja. Omdat de politie er dan iets mee kan doen. En je ziet ook bij die zaken zoals bij de Brunsumer Heide dat mensen uiteindelijk berecht worden doordat er melding is gedaan. Dus dat moet wel gebeuren. Het is vreselijk dat het gebeurt. En we snappen dat mensen liever anoniem willen blijven. Maar tegelijkertijd denk ik, probeer het dan toch echt te melden als het kan, want dan kunnen we er iets mee doen. Maar kun je zo stellen dat het hier in Maastricht wel meevalt of niet? Nee, in Maastricht zal het ook wel gebeuren. Ik denk niet dat je moet denken dat er in Maastricht dat het allemaal goed in orde is. Nee, het zou hier ook gebeuren, En dat voorval, dat laat het wel zien dat het gebeurt. Oké, jullie hebben nog heel veel werk, zeg je zelf. Jullie blijven er ook mee doorgaan, de komende 35 jaar misschien ook weer. Maar eerst die reunie op 10 november. Alle leden gevonden of niet? Nee, nog niet allemaal. Maar de aanmeldingen druppelen binnen. En het leuke is dat we ook echt mensen krijgen van 1990 tot inderdaad 1972. Die komen allemaal. En we gaan een heel leuk programma maken. Met allemaal oude filmbeelden. En een hele oude talkshow die we hadden ondersteboven uit 1985. Die komt weer terug. Dat wordt heel leuk. Wij wensen jullie heel veel plezier en ook veel succes met jullie werk. Dank je wel.